Welcome, dames en heren. Het is de month of Oktober. Ik was best wel zeker bedankt voor de steun en om terug te komen. Dames en heren, het is de month van de toren. Oké? Niet vergeten om te controleren de derde Kaartlezing. Het is de maand van de toren. Nou, wat is hier en wat gebeurt met de energie van de maand van de toren? Dat betekent dat er is altijd de energie van weer, zeer, weer, de omstandigheid van de weer, organen. Noem maar op wat ik heb mee te maken met het weer. Oké, dus word voorzichtig daar. Daar is heel veel mensen worden verkouden, maar het is goed. Maakt niet uit. Als je wordt verkouden, je verlaat bepaalde stoffen dat je moet en emotional baggage. Oktober 5 weken. Oh, ik ben zo blij, 5 weken. Maar de energie is dat je hebt de energie van de toren, oké? Dus niet vergeten dat voor sommigen van jullie iets plotseling gaat je leven verlaten, oké? Dus wees voorzichtig daar en weet dat, oké? Iets gaat iets plotseling. Ik ken een relatie, ik ken werk, whatever the issue is, ik ken een onterecht situatie, plotseling uit je leven. Dus niet vergeten. Nou, als we bekijken, de eerste week, we hebben 4 positieve weken voor de Steenbok en de mensen met zaken, de Steenbok en de mensen met zaken. En we proberen mensen in dat gebruiken ze macht, dat komt tot een eind, oké? Heel veel onverwacht winst, onverwacht geluk is hier voor iedereen. Even als daar is Jupiter, dat gaat in je birth chart, oké? Voor iedereen, je hebt een birth chart. En als Jupiter is in je birth chart. Als Jupiter reist door je birth chart. Hier heb je geluk in de eerste week. De tweede week is de week waar daar is nurturing. Daar is de tijd waar de moeder, de femininity. Het is een zeer feminine week in de tweede week. Whatever the issue, situatie is, it is a zeer positive energy, a feminine energy in de tweede week. Hier zie ik dat een kind beschermt zijn moeder en een moeder beschermt de kind. En dit is best wel goed. Deze week is de week van de Steenbokken. Het is een positieve week. Dus realiseer dat. Als we kijken naar de aarde energie, dit is de energie van organisatie, institutie. En deze energie van het heeft mee te maken met kinderen. Dus het kan kinderen beschermen. Noem maar op. Custody voor de kinderen beschermen. Dat soort of issue organisatie. Maar ik zie, en het heeft te maken met de kind en de moeder. Oké, daar is echt een energie dat komt op voor de kind en de moeder. En sommigen gaat even realiseren dat je moeder is in een verpleeghuis en het is niet goed. Of je ouders is in een verpleeghuis, is het niet goed. En daar zie je dat energie. Oké. Dan hebben wij een situatie waar een moeder of iemand probeert een andere weg te jagen van haar kind. Oké, het is zo, het zegt de moeder en de babybeer. Oké, dus het is de energy of de moeder en de babybeer dat gaat even hier voorspeld vanwege door een moeder. Gaat haar kind beschermd en teken een nijdige, lelijke issue
dat gebeurt. En sommige van jullie gaat even staan stevig in je schoenen en om je kind te beschermen. En hier zie je de energie van justice en je gaat daar echt overwinnen een issue of een situatie. Oké? Nou, als we gaan even verder, we gaan even kijken wat zit hier, is dat de raad van fortune, er is heel veel geluk, is voor de boodschappen mensen en de steenbok. Ophiuchus, boodschappen, steenbok en Leo's. Maar voor de rest van de mensen, als Jupiter is in je birth chart, Jupiter gaat door je birth chart in de maand van oktober, krijg je best wel geluk. Nou, als we gaan even kijken, ik zie geluk komen op voor de steenbokken of de steermensen, maar ook voor de Leo's en de Ophiuchus en dit is in de eerste week en de tweede week. En nogmaals, als Jupiter is in je birth chart, dan krijg je ook dat geluk. Als we gaan van de tweede week in de derde week, wat hebben wij is het geheim. De uitkomen van informatie over je kind, uitkomen van informatie waar dat was geheim, dat was gehouden tegen jou. En ik vind dat een vismensen kan je helpen. Een vis, een maag gaat je helpen in een issue. Een vis, een maag gaat je helpen in een issue, oké? Dan hebben wij hier in de derde week, er is een organisatie dat woorden of mensen in de organisatie dat hebben iets illegaal gedaan, wordt uitgevonden en het heeft mee te maken met een maag, een weeskal en een waterman. Maag, weeskal of een waterman. Dus dames en heren, je kan voor een heel lange tijd iets vasthouden maar het komt uit, oké? Dus daar is een heel grote conflict dat gaat gebeuren, oké? Nou, als we kijken en de maagmensen, daar is zoiets als voor de maagmensen, wat hier gaat gebeuren is dat daar is issue met een organisatie waar je gaat echt de waarheid vertellen wat die organisatie heeft gedaan. Je gaat even de waarheid vertellen wat die organisatie heeft gedaan. En het heeft mee te maken met de watermanmensen of met een ster. Nou, dit is weer een situatie waar sommige van jullie gaat besluiten, ik wil hier niet betrokken zijn. Ik ga vertellen wat die organisatie heeft gedaan. Oké? Nou, beoordeling over een watermanmensen. Beoordeling over een watermanmensen. Van ze gaat echt achterkomen en zien wat diegene heeft gedaan. Oké? Diefstal was gepleegd bij u en het heeft mee te maken met de watermanmensen. Nou, als we hier bekijken, whatever de geheim is in deze maand, ik ga best wel uitkomen. En sommige van jullie moeten best wel balance even gaan vinden om met deze issue. En het heeft mee te maken met watermanmensen. Het heeft mee te maken dat nadat de geheim is uit over een organisatie en wat ze hebben gedaan, je gaat innerlijke kracht vinden om gewoon even verder en een genezing verder te gaan lopen. Is een zeer succesvol maand met positive alignment van energy. Als we bekijken de Leo, de Pisces en de Steenbok, Leo, Pisces en Steenbok, op de workfloor, daar is promotie. Voor jullie. Promotie komt in voor jullie, oké? Leo, Steenbok en de vismensen. There is promotie voor jullie. Especially de Leo's. Daar is best wel promotie voor jou. Nou, als we kijken in de tweede week, de Steenbok mensen hebben heel veel succes. Die verlaten een geheim over mensen in de macht. Die laat een geheim over mensen in de macht. En breng een situatie tot een eind. En breng een situatie tot een eind. Oké?
Nou, als we kijken in de derde week, we hebben succes over een organisatie. Echt groot succes over een organisatie. Daar komt een issue voor some of jullie. En daar komt een eind naar de dove, diegene, een scorpionnetje of een vismensen dat zit je teken te werken voor sommige van jullie. In de derde week hebben jullie mee te maken, jullie scorpionnetje. Back up, back up, back up. Back up, back up, back up van wekens. Doordat jullie scorpionnetje dat is in cahoots met een stier, maak of een steenbok. Daar is het, een scorpionnetje. Je ouders ga je echt in je plaats zetten. Oké? Je ouders ga je echt in de plaats zetten. Realiseer dat. Oké? Een scorpionnetje dat is in een relatie met een maag. Jullie worden beschermd door een organisatie. Jullie gaan worden beschermd door een organisatie. Nou, de moeder van een scorpion gaat echt achter een echte voor een waterman mensen. Dat heeft zijn kind, zijn man, zijn vrouw of wat een ontrek gedaan. En ze gaat echt, en diegene wordt gewonnen. Oké? Omdat je staat op voor onterecht. Je staat op voor onterecht. Oké? De outcomes is dat sommige van jullie gaat echt binnen. En je gaat gewoon even bekijken en zien precies how the world is in elkaar. Je gaat even bekijken en zien precies hoe de world start in elkaar. En je gaat een verbetering hieraan gaan doen. Oké? De einde komt, de world en de duivel. Dit betekent dat de universe besloten, hell no, dit gaat echt stoppen. Oké? Dus dit is de energy van de world. En dit is moeder aarde dat zegt nee. Dit gaat nou tot de eind komen. Dus verwacht de onverwacht in de sens van global warming, dat soort van ding. Verwacht de onverwacht omdat moeder aarde besloten dat een negatieve situatie dat is gebeurd moet beëindigen. Oké? Dames en heren. Oké. Dus niet vergeten om te kijken. Crosswatch. Crosswatch is zeer belangrijk. Oké? Volgende jaar ga ik een nieuwe dingen voor jullie gaan uithalen. En ik gooi het op en laat jullie kiezen wat je wil. Oké, attitude. Dat betekent dat is de manier hoe je overkomt bij andere mensen. Dus als je hebt een positive attitude, je wordt zeer succesvol. En dat is het. Het is en dat is het. Sommige mensen zien andere mensen succes krijgen, maar je weet niet dat is door positivity. Om te bekijken alles in een positieve manier. En sommige van jullie zeggen, ja, hoe kan je dat nou doen? Nou, het is over alles is over positivity en hoe u bekijkt het leven, oké? Dan als je bent van plan om te veranderen van baan of je hopen om samen te gaan wonen met iemand of een offer. Als jullie, whatever the offer is, als je bent op zoek en je hoopt voor een nieuwe offer, what is in work, zaken, networking, dat gaat best wel komen. En het zegt, je komt in je eigen energie, in je ik, oké? Dus je gaat connecten met jezelf. Nieuwe partnerschappen of contracten, oké? Komt naar je naartoe. Continu gaat op de juiste pad waar je nou bewandelen. En dit is best wel goed. Dus als sommige van jullie hadden een vraag, sommige van jullie mag op de juiste pad waar je wandelen. Sommige van jullie krijgen een nieuwe contract. Sommige van jullie, weet je, daar is een nieuwe contract. Dus als je bent op zoek naar een nieuwe baan, als je bent op zoek naar een nieuwe relatie, als je bent op zoek, whatever it is dat je bent op zoek naar, dat komt naar je toe.
Reach out and reach for your dreams, ladies and gentlemen. Reach out and reach for your dreams. Reach for your dreams, dames en heren. Ga daarvoor, oké? Ga daarvoor. Whatever the issue is, de situatie is. Ga daarvoor. Ga even voor jezelf. Sta even voor jezelf op. Doe even wat. Maar ga daarvoor. Laat niemand jou achterhouden. Niemand staan in je weg. Doe het in positive alignment and energy. En kijk de outcomes van de maand. Success and growth, dames en heren. Nummer 8 is een zeer, zeer positief, krachtig alignment van energy van wekens door. Als je krijgt de energy van nummer 8, wat dat zegt voor jou en wat doet voor jou is om jou te laten weten dat financial stability, whatever dat je bent op zoek. En het is de tijd van kerst en dat allemaal. Het komt naar je toe. Succes, financial stability, geld, goede vakantie, luxe vakantie, nummer op. Het komt best wel naar je toe. Oké, en dit is zeer positieve alignment van energy. Dames en heren, ik wens jullie een krachtige alignment van energy. Positief, krachtig alignment van energy. En ik ga tegen u zeggen namaste tot de volgende keer.